Waarom? Nou, het is eigenlijk bedoeld om te inspireren. Het is niet de lezing als in dat ik kom uitleggen aan de mensen hoe leiderschap werkt of wat leiderschap is. Het is puur inspireren, gewoon om met elkaar over leiderschap na te denken. Het is eigenlijk gewoon een leuke avond met elkaar nadenken over leiderschap. En ik heb zelf mijn eigen inzichten, mijn eigen ervaringen met de mensen hier aanwezig gedeeld. Niet om ze uit te leggen, nogmaals, hoe het is. Maar gewoon om te inspireren en aan hun te vertellen waar ik zelf tegenaan loop. En wat ik zelf aan inzichten heb opgedaan. U zei ook in de lezing authentiek zijn. Waarom? Zie, omdat het gaat erom dat je jezelf bent. En dat je de beste versie bent van jezelf. Kijk, het gaat er voor mij ook altijd om. Ik heb liever dat u mij aardig vindt om wie ik ben, dan dat u me niet aardig vindt om wie ik ben, dan dat u me aardig vindt om wie ik niet ben, omdat ik een andere rol speel. Het kost me alleen maar energie en daarmee hou ik ook iedereen voor de gek. Dus als je een goede leider is authentiek, dan zou ik het daar meer opinion. Natuurlijk, en heeft u zichzelf makkelijk gevonden in de Arubaanse korps, makkelijk geïntegreerd. Ja, wel met haast mijn best. Hè. Gewoon, kijk, nogmaals, ik ben met de hoopje contento en met echt hoopje dankbaar naar Aruba en naar Tour Arubiano Nang, hoe ik hier ben opgevangen. Het is best wel eenzaam. Hè. 2,5 jaar geleden met Bingakinang met mijn familie 2 koffers, dos pushi. Ja, dan was hij ook nog niet geweest, dus die best wel eenzaam. Ik kende ook niemand in het korps. Pero de afgelopen jaren is er toch veel gebeurd. We hebben veel met elkaar meegemaakt. En het heeft me verbonden. En Misaki, ik hoop je important aan Aruba. Gewoon bijvoorbeeld nos idioma. En daarom was ik met de haast in mijn best. Gewoon om, met de signo papiamento, met de practicando. Zeker, hè. Ik doe nog veel fouten, pero maar comprender. En Misa heet hoop je importante para conectar con otro. Dus zeg ik daarmee. Natuurlijk, nou, meneer Rabisa, er zijn leiderschapsverschillen in de cultuur. Wat betreft Nederland en Aruba. Wat zijn de knelpunten in de leiderschapscultuur? Eigenlijk min bisa dat het een beter is dan het ander. Het zijn gewoon verschillen. Die verschillen mogen er zijn. Weet je, kijk, aan Kinang denk ik dat we meer kunnen communiceren. En meer gewoon emotionele gesprekken ook met elkaar voeren. We zouden nog dingen gewoon een tiki macho cultuur. Maar af en toe zijn dingen ook best kwetsbaar en best pijnlijk. En dan moet je ook kunnen zeggen, zie je, of dit kan ik even niet, ik weet het even niet. En een hulp vragen aan een ander. Weet je, kun je mij helpen? Ook ik als leider, Minnesota, ik kan niet alles. En ik vind het belangrijk om als leider om ook kwetsbaar te zijn. Want als ik zelf kan laten zien dat je kwetsbaar mag zijn, dat je vragen mag stellen, dat je het ook een keer niet het weet, dat ook anderen zich daardoor kunnen laten inspireren en ook zichzelf kunnen zijn. Je hoeft niet te doen alsof je alles weet. Je hoeft niet te doen alsof je van steen bent, alsof je nooit emoties hebt. Je bent daar een mens, je bent daar gewoon een mens van vlees en bloed. Dus je mag je ook zo gedragen. Dat is wat ik als voorbeeld wil stellen. U zei ook in uw lezing dat u de uniform tijdelijk draagt als korpschef. Nou, hoe lang zal u nog blijven als korpschef in Aruba? Ja, Minnesota. Kijk, ik vind dat op een gegeven moment Bossa houdt deze functie op. Dan is het tijd om te gaan, dan moet je de functie overdragen, dan is je effect ook klaar. Kijk, Pami, ik heb het ontzettend naar mijn zin. Het is een honor en met de hobby contente cultuur, pero het is niet aan mij. Dus ik ben ondergeschikt aan gezag en die bepalen over mijn functie wat er gaat gebeuren en dat respecteer ik dan alle tijden. U wenst wel op Aruba te blijven, nog als korpschef? Sigur, ik heb het ontzettend naar mijn zin. Mijn taak is ook nog niet klaar. Dus ik wens hier zeker te blijven. Ik zou niet weten waarom niet. Ik heb het goed en we hebben grote opgaves nog met elkaar af te maken.